Uit een recent onderzoek zou blijken dat Nederlanders helemaal niks geven om het uiterlijk van een e-bike. En toch zie je dat de meeste grote Nederlandse e-bike fabrikanten steeds mooiere fietsen gaan maken. Zoals deze Cortina E-blauw bijvoorbeeld. Hoi, hier David van Bright. Ik was helemaal verbaasd over de resultaten van dat onderzoek van Multiscope. Nederlanders geven helemaal niks om het uiterlijk van een e-bike als ze er eentje gaan aanschaffen. Het gaat hun vooral om het gemak van de e-bike en natuurlijk het minder leveren van inspanning, omdat je ondersteuning hebt. Ik denk dat ik de uitzondering op de regel ben, want ik vind het uiterlijk wel belangrijk. Natuurlijk is het niet zo dat als ik op een e-bike fiets waar de accu onder de bagagedrager zit, dat ik de hele tijd geërgerd achterom zit te kijken. Echt niet. Maar ik word gewoon veel liever gezien op een fiets zoals deze. De E-blauw wordt trouwens ook geleverd in een unisex model. Dan heb je een lage instap. Vroeger heette dat een damesmodel, maar dat is niet langer politiek correct. En daarom noem ik dit herenmodel, dus ook geen herenmodel, maar het ballenbuismodel. Deze e-bike heeft ook een aantal unieke design details. Een eigen handtekening dus. Zoals deze achterlichten die heel mooi in die brug verwerkt zijn. En de koplamp is eigenlijk ook heel bijzonder. Althans, de koplamp zelf is vrij normaal, maar door dit stukje framebuis wat uitsteekt, beschermt hij meteen die koplamp. En de draadjes zijn weggewerkt, dat betekent dat het niet alleen mooi is, maar ook hufterproof. Draadjes blijven niet hangen en dat geldt ook voor die kabels die hier al meteen het stuur ingaan. Die zijn goed weggewerkt. En ook dit plaatje is een slim ontwerp. Het is niet alleen mooi, maar ook heel functioneel. Hierachter zitten namelijk schroefgaten waar je het voorrek op kan bevestigen. En dit plaatje, ja, die verbergt ze, want als je die eraf haalt, dan zijn die gaten niet zo mooi. Natuurlijk is het belangrijkst hoe fijn een e-bike fietst, hoe die ondersteund wordt. En dat ligt natuurlijk voor een groot deel aan de aandrijflijn. Deze is uitgerust met een Cortina Sport Drive middenmotor. En dat is een motor van het merk Dapu. Had ik zelf nog niet eerder van gehoord. Deze motor heeft een koppel van 90 newtonmetertjes. Dat is heel veel trekkracht. Vergelijk het met Bosch motoren. De zwaarste Bosch motoren, bijvoorbeeld op een mountainbike of op een cargo of bakfiets, die hebben zo rond de 85 newtonmetertjes. Toch is de ondersteuning van die motor heel soepel en relaxed, ondanks dat hoge koppel. En het komt deels omdat Cortina de motor tammer heeft gemaakt, zodat hij niet heel onrustig en heel fel optrekt als je een beetje begint te trappen. Ik heb een korte toertocht van zo'n 40 kilometer gemaakt. En wat me opviel is dat ik hem de hele tijd in standje 2 van de 4 had. Een hele lage stand dus. En dat betekent dat je nog steeds echt fysiek nog een beetje aan het fietsen bent. Je hartslag gaat wat omhoog, maar niet zo hoog dat je meteen je tong uit je mond hebt hangen. En dat is eigenlijk heel fijn, een hele natuurlijke fietservaring. In zo'n lage ondersteuningsstand is zo'n actieradius natuurlijk een stuk hoger dan als je hem in standje 4 hebt staan. Deze fiets wordt geleverd met een 400 wattuur accu of je kunt kiezen voor een 500 wattuur accu. Hier zit een 500 wattuur accu in. Op papier is dat goed voor zo'n 45 tot 135 kilometer voordat die accu weer opgeladen moet worden. Dat is leuk op papier, maar op mijn toertocht bleek dat ook wel te kloppen. Ik had veel tegenwind. In standje 2, aan het einde van de rit, had ik nog meer dan de helft van de accu over. Dus ik denk dat die getallen wel kloppen. De E-blauw is uitgerust met een Shimano Nexus naaf met 7 versnellingen. En die is net zoals de Gate standriem onderhoudsarm. Maar onderhoudsarm betekent trouwens niet onderhoudsvrij. Shimano adviseert een servicebeurt om de 5000 kilometer voor die naaf. Omdat die middenmotor zo krachtig is, zit op deze E-blauw ook een gear sensor. Dat is een sensor die meet of jij aan het schakelen bent. Als jij namelijk gaat schakelen, dan onderbreekt hij de ondersteuning voor een paar tienden van een seconde, zodat die sterke motor die achternaaf niet aan gort trekt. En zelfs met dat systeem schakelt hij overigens heel lekker en soepel.
Dit is een echte rechtop zit fiets en daar gaat mijn voorkeur naar uit omdat ik dat comfortabeler vind. Maar dat is natuurlijk heel persoonlijk. Maar je hebt een verstelbaar stuur en je raadt het al, dat kan je verstellen naar wens. Dus als je wel voorover wil fietsen, dan kan dat ook. Ook het zadel is comfortabel, maar ik zou eventueel een verende zadelpen overwegen om de hobbels in het wegdek op te vangen. Deze E-blauw is trouwens prima uitgerust. Hij komt met stevige spatborden, anti-lekbanden. Hij heeft een ABS-slot waarvan de sleutel ook werkt voor de accu. En hij is uitgerust met hydraulische remmen van het merk Tektro. Nou kan het zijn dat als jij een E-blauw koopt, dat hij met een heel ander merk remmen geleverd wordt. Dat komt omdat de wachttijden voor fietsonderdelen tegenwoordig zo lang zijn dat de meeste fietsfabrikanten gewoon kopen wat ze kopen kunnen. En het kan dus zijn dat je een ander merk rem op je fiets hebt. Cortina levert trouwens optioneel een achterbagagedrager en je kunt kiezen uit twee typen voorrekjes. Wat je niet op deze fiets gaat vinden is Bluetooth, apps, GPS, trackers of andere digitale toeters en bellen. De bel is zelfs lekker analoog. En dat past goed bij deze oer-Hollandse, maar fraai vormgegeven e-bike. Ik kan niet anders zeggen dan dat ik dit een fijn fietsende e-bike vind. De E-blauw met de 400 wattuur accu kost €2649. De 500 wattuur accu versie kost €2749. Dat blijft en is een hoop geld, maar het is niet zo dat je helemaal blauw betaalt voor deze E-blauw. Ik vind dat je echt waar voor je geld krijgt. Nou ben ik benieuwd of jullie het uiterlijk van een e-bike ook belangrijk vinden zoals ik. Laat het me weten in de comments en ik zou zeggen tot de volgende keer. Ik ben vergeten waar mijn blaadje ligt.